Het waar die het wat jestig aan. Nou ja, de temperaturen zijn wel heeg, te heeg voor deze tijd van het jaar. En die hege temperaturen houden we vannacht, maar ik morgen nog wel even. Daarna wordt het weer kouder. Joen en vannacht betiden rein, lichte rein, maar ik werd droge perioden, kans op mist. Nou, dan hebben we van alles en nog wat. Maar wie het is het wel vannacht. Temperaturen zijn 4, 5 graden en dat is aan de hege kant. De wind draait naar het noorden en het noordwesten en die wordt krachtig onthut in het watergebied. Die had vooral van letter vannacht en dat zou ik wel eens stormig worden kennen. En dan gaan we van rustig waar naar een roeg waartype, dus net schrikken letter vannacht. Wel, mooi hoe dat. Rein, lichte rein, de zon komt er net aan te pas, temperaturen nog altijd naar de hege kant. 5 of 6 graden. En verder hebben we het over die sterke wind uit het noorden en het noordwesten. Eerst nog betiden hut in het kust en watergebied letter wat aannemend. En dan komt de joen en de nacht. Ja, dan hebben we toch hoe de kans op weer te sneeuwen. En de temperatuur gaat weer om richting 0, misschien wel min 1. En dan hebben we kans op gladens. En dan wordt het weer een beetje winter. En dat is waarom te vinden op Manje, Ties en Waasje. Het binnen 3 dagen op een richtje maar een wat meer winterzwaarbeeld. Nou ja, Manje hebben we nog kans op wat ruim. En 4 graden Oedai in de nacht al lichte frost. Ties en Waasje, een protecinne, maar Oedai zijn 4 of 4 graden. In de nacht zijn 2 of 3 graden frost. Ik zei het al, dan is het een beetje winter. Maar met de Manje, maar weer even in het Waasje.